Willkommen zu einer neuen Folge des Mundart-Treffs im Heimatverein Schafhausen. 3 Sinterklaasslaus. Ich war in Baske, van de jaar 5 jaar, als me de geloof aan Sinterklaas in de knaks kreeg. Sint-Maarten was al lang voorbij en nu freuden we ons op Sinterklaas. Wer, dat waren ons tweelingen, Fientje en Lipsje en ik. Die twee waren jonger als ik. Op de tweede dag droeg ik naar ome Petter, naar ome Fritte Petter vragen, wanneer het Sinterklaas kwam. Ome Fritte Petter kwam bij uit de school en woos voor. Hij woos ook al schön Stücks zingen. An een Stückske hou ik zo richtig Spaß. Nog eens moest het me voor zingen. Du koos je het ook. Op de heimweg zong ik boete immer hel. Loes mich, de krüpp draugerin. Sinterklaas het jete been. Also so hat ich ja Nu war ich gerade op het Jood, Mam war gerade op het Jood aan het keren. En war ganz entzat. Jong, wat zingst du dan door? Wacht maar, dat het Sinterklaas gehoord. Een avond verzorgde ik raad een deus komt papa in. Huurtganger, mooie avond komt Sinterklaas. Der moet heel vroeg aanvangen, dat die nacht door het dorp komt. Wat is dich daar, jong? Ik moet wel blaas worden zien. Sinterklaas vong hier aan, wenn we nog op waren. Wat was met dat stukje wat de Petter me geleerd had? Ik kreeg het met de angst te doen. Ik kuurde maar jet op de pap, en war vroeg wie ik naar bed kon gaan. In haar slaap kon ik niet komen. Immer viel mich in, wat mam gezegd had. Wacht maar jong, dat had Sinterklaas gehoord. En normaal bleef ik zo lang liggen bis mam kwam. Stehst du heute nicht op? Du willst doch, heute Abend kommt Sinterklaas. De Moerenbonnetsoep wil mich om middag niet smaken. Met de beste wil kreeg ik ze niet honger. Toen moest ik alweer huren. Wacht maar, Sinterklaas ziet alles. Namiddag jong ik naar ome Fritte Petter, nog eens vroren, of dat stemde wat papje zag. Petter kost me ook niks anders zeggen. Jans vertwijfeld droeg ik op hem aan. Hij is toch dat schöne Stückske niet zo hel gezongen. Boete vong het langzaam aan donker te werden. Verzorgde alle in je keuken. Mam had de lamp aangemaakt en stopte. Pap zat aan een oven en rokte de piep. De tweelingen speelden op de bank met de pop. Mij vloegde maar de gedanken door haar kop. Wenn Sinterklaas alles wist, wenn der alles gezien had, wat der alles gehoord had. Toen was boete een aan je poort. Pap ging er roet en mij op. Toen hoorde ik al een ketten rabbelen. Het klapte aan een deur. Met ene zat sloeg ik onder de bank. Het hart klapte mich bis aan de hals. Ik vong aan de razelen. Sinterklaas, zijn roete, stiefelen en een stuk van zijn wet hemmen, zorg ik onder de deus door. Vatste enger kwam Hans Muff. Guten Abend. Na Kinder, seid ihr auch lieb gewesen? Da rabbelde Hans Muff noch heller met de ketten. Du zegt pap, Sinterklaas, kannst du dit met die Kinder platt halen? Die verstand je Dutch. Zeker, ich kann alle Sprachen, auch Karker platt. Na Kinder, sind er brav geweest. Joa, joa, sagten die Mädchen. Dan wil ik maar eens in dat groot boek kijken, wat hier alles drin steht. Ich hoort wie er in dat boek bladen. En du komen nog alle. Wo is die grote van euch? Ik zinne niet, van dem steht ja Dinge hier, man soll het niet voor mogelijk houden. Just doch hat er tatsächlich gesungen, Sinterklaas hij jede been. Mich brok der Schwede uit. Du zegt mam, ach Sinterklaas, der jonglik, der het u de ganze dag niks jette.
Ah, so, das ist jetzt anders. Meestens ist ja brav geweest. Mich voll in een steen bij een hart. Wie het schien, hou hij mij al vergeten. Hij sprak maar nog met ons tweelingen. Ga er op weer. Hans Muff schneide en rabbelde met de ketten. Ruhig, Hans Muff. Zo, dat bed ik eens. Opgereest vingen ze aan, Hänschen klein. Jesu Kindchen klein, alle meine Entchen. Liebster Jezus, sei so gut. Dat had aber net gemacht, sagt Sinterklaas. Ich weet het niet. Dat Sinterklaas, der wist doch alles. Zou der dan niet gemerkt dan dat jachtje niet beter worden? Und überhaupt, die Stimme, die kommt mich so bekannt für. Dukst am Ende nicht, der Kerl genau wie Ome Frit. Echt wie zit je auch ganze leefputjes. Wat? Ausfing, dat zal een leef kind zien. En liefste word ik onder die bange roet gekropen. En wordt Sinterklaas te zeggen hoe dat me gebeten heeft. Daar drop en dran, hij is ving in de been geknepen. En wat dat ging niet, voor jede schiet kwekte dat vats. Zo, Hans Muff, nu pak uit en geef die kinder wat ik er metgebracht heb. Hans Muff zat alles op een deus. Dat mag in een grote sprong, rabbelde Hans Muff. Rabbelde met de ketten en happelde in ons stoeveren. Pap en Sinterklaas gingen naar. Pap meek die deur maar half toe. Door die half open deur zorg is, wie Sinterklaas der Schnaps, wie Pap der Schnaps uit der Kaas kreeg und Sinterklaas in een Enschot. Und ich hoorde ze auch wispelen. Wie ze weer goed kwamen, zegt Sinterklaas voor die kleine Zoerkinder. Nu zit leef, bis ich dingend Jahr weerkom. Und tikt dat die Rote weer bij je zoon wordt. Die waren nog niet ganz boete. Die waren nog niet ganz boete met... Ich schon mal dabei geholt. Ja, moment. Ah ja, ik zou de verkeerde zien, ja. Die waren nog niet, waren jongen de bang gehoord. Fiensje en lipsje houden jeder in tuut. En voor mij stok er in door. Of ik keek in een stippelrood en terlist gezorgd in peperkoeks had. En speculatius. Dat is ja doof geschreven. Ja, een speculatius joffer, zo staat het hier, dat joven hier. Wat kreeg ik daar opeens eenmaal honger? Graag wil ik in de speculatius bieten, daar ging de deur op. Ik kreeg een schrik. Aber pap kwam alleen erin. Hij runzelde mij aan. Wat jong, bist du je zoon? Ik keek pap aan. Pap, drinkt Sinterklaas Schnaps? Wie kommst du dann da drauf, jong? Ja, ich habe gesehen, wie du Sinterklaas Schnaps uitgeschot hast. Das war keine Schnaps, jong, das war wie was.